De aankondiging van een Project X-feest in Ljouwert dat sneurt een vooral zwaarder voor een grote politie-inzet. Op de Tagongsdik naar de stad wie de motorpolitie is actief. Om het centrum heen is en meebusjes kleer en de wie politie op hinders aanwezig. Daar feest kwam het uiteindelijk net. In Bozem wilden jullie de tuinen en daksquatten vrijmaken van asbest. De kankerverwekkende stof kwam toons die vrij bij een bron in de loods. Goed 100 bewoners waren geëvacueerd. Alleen de eigenaar van de uitbaande loods kan nog net waarom naar huis. En alle verwonden binnen we thuis. Boeren gaan nu het over de vergoeding van gozerskeer. Op dit stuit willen boeren in gedooggebieden betalen om de gozen fretten te letten. Boeren de boeten kunnen aanspraak maken op een skeervergoeding. Maar van takken hier kost het alleen de aanvraag al €300. Joenen vannacht nog een aantal buien, de temperatuur leidt om de 8 graden heen. Morgen begint het maar rein, maar letter wordt het droog met kans op zinnen. Het wordt als een 13 graden.